De pannenkoek. Er was eens een grootmoeder die voor haar man een lekkere dikke pannenkoek wilde bakken. Ze haalde meel, eieren, boter, suiker en room tevoorschijn en deed alles in een kom. Ze roerde en roerde tot ze een stevig beslag had gekregen. Grootvader stopte hout in de kachel en stak het aan en zei: "Grootmoeder, de kachel is heet genoeg." Toen goot grootmoeder het beslag in de koekenpan en zette die op de kachel. De pannenkoek deed ploep, ploep, begon te rijzen en werd goudbruin. Grootvader kreeg er al heel veel zin in en grootmoeder zei: "Deze pannenkoek wordt erg lekker. Hij is bijna klaar. Ik draai hem nog even om." Maar nadat ze dat gedaan had en de pan weer op de kachel terug wilde zetten, sprong de pannenkoek plotseling boven op de vork, toen op de kachelplaat en toen op de grond. Voordat grootvader hem nog te pakken kon krijgen, rolde hij door de open deur naar buiten. Grootmoeder met de vork en grootvader met de lepel liepen er achteraan. Maar de pannenkoek was vlugger en ze konden hem niet inhalen. Rollen, rollen, rollen deed hij het straatje uit en het veldje in. Daar kwam een haasje aangesprongen. Dat riep: "Halt, pannenkoek, ik wil je opeten." "Ach, doe dat niet," zei de pannenkoek. "Ik ken een mooi liedje, dat zal ik voor je zingen. Room, bloem en suiker, een ei of 10. In boter gebakken, dat kun je wel zien. Ik liep weg van huis na een sprong uit de pan. Er is dan ook niemand die mij pakken kan." Grootmoeder liep, grootvader liep. "Wou jij het proberen, mijn beste haas? Ik rol veel vlugger, je bent een dwaas." En de dikke vette pannenkoek rolde langs de haas het bos in. Daar kwam hij de wolf tegen, die gromde: "Halt, pannenkoek, ik wil je opeten." "Ach, doe dat niet," zei de pannenkoek. "Ik ken een mooi liedje. Zal ik het voor je zingen? Room, bloem en suiker, een ei of 10. In boter gebakken, dat kun je wel zien. Ik liep weg van huis na een sprong uit de pan. Er is dan ook niemand die mij pakken kan." Grootmoeder riep, grootvader liep. "Haas was een dwaas, wou jij het proberen? Je moet nog veel leren." En de dikke, vette pannenkoek rolde dieper het bos in. Toen kwam hij de beer tegen en die bromde: "Halt, pannenkoek, ik wil je opeten." "Ach, doe dat niet," zei de pannenkoek. "Ik ken een mooi liedje, dat zal ik voor je zingen. Room, bloem en suiker, een ei of 10. In boter gebakken. Dat kun je wel zien. Ik liep weg van huis na een sprong uit de pan. Er is dan ook niemand die mij pakken kan." Grootvader liep, grootmoeder riep. Haas was een dwaas. Wolf wou het proberen, hij moest nog veel leren. Jij kunt beter zwijgen, want je kunt me niet krijgen. En de dikke, vette pannenkoek rolde het bos weer uit. Net kwam de vos eraan. Die riep: "Halt, pannenkoek, ik wil je opeten." "Ach, doe het niet," zei de pannenkoek. "Ik ken een mooi liedje. Zal ik het voor je zingen? Room, bloem en suiker, een ei of 10. In boter gebakken, dat kun je wel zien. Ik liep weg van huis na een sprong uit de pan. Er is dan ook niemand die mij pakt." Kan. Grootmoeder riep, grootvader liep. Haas was een dwaas, wolf wou het proberen, hij moest nog veel leren. Beer zou me niet krijgen en kon beter zwijgen. Nu wil jij het dus weten, hoe je me op gaat eten? "Lieve pannenkoek," zei de vos, "in ieder geval bedankt voor je mooie liedje. Het is echt een alleraardigst liedje. Al heb ik het
jammer genoeg, omdat ik zo doof ben, niet helemaal verstaan. Kom nog iets dichterbij en ga op mijn snuit zitten, dan kan ik het helemaal goed horen. En heus, de pannenkoek ging op de snuit van de vos zitten. En toen hij begon te zingen, zei de vos hap en at de dikke, vette, bruine, verwaande, domme pannenkoek op. En dat was het einde van de reis van de pannenkoek.